Welkom, mensen hier op het Heegein en de mensen thuis. Deze week doch het voor die dorp. Steen centraal Akkerum en Nes. Bij het estafette stokje oernaam van Lippenhuizen, letterlijk en figuurlijk. Ik zal hem even snel letten. Waarom deze locatie? Een prachtige locatie, midden in het centrum van Akkerum. De zinneskindje heden tussen tjerken en kroeg, mooi onder de bjemmen, een prachtig mooi smoek plakje. Wat gaan wij doen? Met meerdere instanties, organisaties, clubs en verenigingen. Stichting Akkerum Nes Centraal. Maar we hebben plaatselijk belang, de Meestklimcommissie. En de meest die stiert er al, zo'n meter 15. Leppenheim, de ouderen van het Mierskipcentrum. Stee, de jongeren, aan die kant. Stee is al, de muziekkoepel. Die heb ik al even zien, die steekt je al. De ondernemers uit Akkerum. De stichting Akkerum Oud en Nij, hoe de skiertnis. De fanfare, harmonie. Dus al met al een zeer gevarieerd programma wordt het deze weken. We krijgen vanmiddag nog muziek. We krijgen interviews. Een gevarieerd programma. En we eindigen in Akkerum op sneeuw. En dan gaat het dak eruit, want er staat alles in het teken van de EK. De EK-sfeer Nederland-Denemarken. En dan heb ik nog slingeraap. Dus wat dat betreft bouwen we op naar een climax. En dan gaan we nou beginnen met het eerste programma-onderdeel. Want Akkerum is een meestklimdorp. En Akkerum is het dorp van de reuzen. En we gaan nou oer naar het meestklimmen. Want de meest stiert er al. En in het kader van de verjonging van de commentatoren en presentatoren hebben we Joop gevraagd om dit te becommentariëren. Ja, tegendank meesken. Akkerum meestklimdorp. Maar de grote kampioen natuurlijk Niek Roorda. Maar wat hebben we hier? Een keurend talent. En de eerste die de meest ingeet. En het valt net dat zal ik je hem zeggen. En dat is Tjerk Wassenaar. Het is de eerste keer dat hij naar boven gaat. En jou op stimulans. Maar het is dreig Wassenaar. Oh. Hij doet me denken aan de jongens naar Olven. Dan is de stabiliteit ik voor het Wassenaar. En wie krijgen we nou? Oh, dat is een Famke van Van der Meulen, dacht ik al. Hè? Is dit Charlotte? Oh, dat is Charlotte. Oh, dat is geweldig. Charlotte van der Meulen, die heeft de gratie. Die heeft de stijl van haar mem. Want haar heid, die zit hier achter mij. En die komt qua motoriek een beetje horen in mij een rodeo-stier. Ze heeft alles van de mem. En wie krijgen we nou? Dat is... Oh, eens even kijken. Ja, dat is Joes van Stralen en ik heb nog het eerst aankondigen, wij zitten alweer boven. En je hebt denken dat het neert is, hè? Maar doch het zelf maar eens. En dan krijgen we nog een Van der Meulen. Nee, we krijgen Mette Alkema. En die is altijd tot oefenen bij Jelle Rode, bij mijn warm thuis aan de Veersterdiek. En wat een prachtige stijl. De ouderwetse kikkerstijl. Iedereen heeft zijn eigen stijl. Wat is dit prachtig. Op het Heegein hier. Topprestaties. En dan zie ik inmiddels Niek Roorda even op. Want Niek Roorda is natuurlijk de zoon van Jelle Roorda, de man die het meestklimmen hier grutmaken het in Akkerum. En Niek, daar heeft ik nog een geweldige prestatie geleverd. Toen heeft het Friese record. En wat is dat Friese record? Het Friese record staat momenteel op 3,5 seconden. 3,5 seconden, dat is ongelooflijk. In 3,5 seconden naar boven. Ik moet je eerlijk zeggen, ik heb het vanmiddag nog geprobeerd. Het is me net lukt. Behalve toen de meest op een groen lei. Toen kwam ik wel boven. 3,5. Hoe vaak bent u kampioen geweest? Momenteel ben ik 10 keer kampioen bij de senioren en 2 keer de kampioen bij de junioren. Als ik dan goed tel, Niek, dan is dat 12 keer. Maar dan heb ik een trieste mededeling voor jou. Want u is man uit het Heidenskip. Zie je met je Alma, 14 keer kampioen. Wat is er dan van? Nou ja, het zou mooi wezen om in de loop van de jaren zijn record een keer te verbeteren. Maar ben je nou geblesseerd? Ja, helaas. Ik heb mijn knempel verdraaid en ik moet nog weer onder het mes, dus dan moet even een wachtje. Maar hij is 2 knibbels. Ja, dat is weer. Op 1 kom ik omheen, toch? Net een week, zou ik zeggen. Hè? En in de rin der tijd heeft ik maken de professionalisering. Ik zeg elektronische tijdwaarneming. Hoe werkt dat? Ja, dat klopt. Inmiddels is het zo geprofessionaliseerd dat we nou een motto onder haar met elektronische tijdwaarneming, bob in een hendel. Wanneer je de motto verliet en je klim omheen, stopt de tijd automatisch je bob in binnen. Dat klinkt professioneel. En we gaan direct weer verder, want we hebben ze correctie met de Alkema, een van de favorieten. En dan gaat weer een Famke van Van der Meulen. Kon je wel neerzitten, dat is de tweede al. Het is fantastisch. Diana is hier, Henk is hier. Ze zijn grutsk.
En dan gaat de bel. Normaal is dat een rondje, nou levert het niks op. Maar Hans wil nog even praten met Mette Alkema. Een fantastisch talent. En het talent van de dag in Akkerum. Applaus. Mette. Mette, kun je wel even komen? Kom jij maar even, Mette Alkema, want wij kiezen het talent. Het talent van de dag en dat is Mette. Ook is het geweldig meesklimmen, ik vind dat geweldig. Maar ook is het orensporten wel aardig goed. Je bent aardig sportief, wat is nog meer? Turnen. En ik doe elke keer ik wil maar mijn slingerraap. Slingerraap en turnen en oefenstieren bijvoorbeeld ik voor? Ja, bij Roorda staat altijd achter in de tuin een peel. En daar oefen ik heel lang. Oké, nou dat wel vertuten, want dat is het helemaal geweldig. Het talent van de dag is dan ik, Mette Alkema. Dan kom ik nog even bij Niek Roorda uit. Want Niek, dat meesklimmen, dat is natuurlijk een traditie in Akkerum. 44 jaar Iepen Fries kampioenschap. Het is zelfs net te leeuwen wat dat betreft. Wanneer is het weer? Nou, aankomende juli, 6 juli, is het weer het meesklimmen in Akkerum. Ik zou zitten in de meesten, kom al hier naar Akkerum en toch mooi. En kom dit fantastische evenement een keer beleven. Nou, hartstikke mooie woorden van Niek Roorda. En een applaus voor al deze mensen. En dan nou heel wat oors, want dat is het leuke van deze dag. En muziek, wij hier al je mensen op het eeg, maar we hebben zijn oors als oors. En we hebben vregen Edith Kobus. Ik kom even bij die Edith, want do bespelen dit hele grutte instrument. Daar kwamen ze krijgen onrennen, maar een zeer indrukwekkend instrument. En dit is een... Contrabas. Dit is een contrabas, dat wist ik natuurlijk wel. Dat is een fantastisch instrument. Hoe komt het erbij om contrabas te spelen? Nou, het leek het me wel heel leuk. En het is mooi leeg en donker. En dat vinden we hele mooie klanken. Dat zijn hele mooie klanken. Nou, dan mogen we dat maar eens even beluisteren. Want Edith speelt een deel van de sonate van Eccles. En je begrepen, ik heb er wel doorloren. Van Edith Kobus gaan wij gewoon terug en kondigen wij aan het dive-filmpje. En dat staat in het teken van de vrijwilliger. Bedankt Edith. Akkerum en Nes bent wel heel actieve dorpen. We zijn hartstikke blij dat er zoveel vrijwilligers binnen die elke week in touw binnen om het dorp levendig en mooi en schoon te houden. Liek als hier bij de Blombakken. Elke 10 jaar te maand is er een futtersploeg bij de voetbalvereniging actief. Op de voetbalvelden is er altijd een wel werk te doen, liedse klusjes, skiermarkwerkzaamheden enzovoort hinnen. En elke 10 jaar beginnen ze met koffie en daarna gaan ze aan het werk. Nou,
Ik ben al 89 jaar ben ik lid van deze vereniging. Ik begin eerst met wedstrijden voetballen en dit en dat. Later in een aantal commissies. Ja, eigenlijk alle dingen. Dat je snijdt met de jongens niet wel voetballen moesten, maar uitwedstrijden. Maar dus als begeleiders. Later naar voetballen in de veteranen. En de laatste jaren, dan ben ik vrijwilliger geworden. Jeep Heida is een van de vrijwilligers bij Leppeheim die zorgt dat de maaltijden bij de inwoners van Akkerum en Es bezwaardig worden. Ik zal de heer Pieters even een lekker meal eten brengen. Is hij vast blij mee. Goedemorgen, meneer Pieters. Goedemorgen. Ik heb een lekker meal eten voor jou. Fantastisch. Ik denk dat er gerientesap in zit. En een vers wesken. Jast. Uitstekend. En lekkere jeppels. Goed Nou, zo. ik wens je smakelijk eten. Dankjewel. Kopersburg is een van de mooiste monumenten van Akkerum. Het is een prachtig mooi gebouw, alleen de grote tuin eromheen zorgt er wel voor dat er een heel soort werk te doen is. Volgens mij is het nou tijd om weer bezig te gaan. Dat vrijwilligers belangrijk binnen, is zeker te zien in deze sporthal. Deze Uitzingere deelhal is uniek omdat er helemaal al bouwd is en bouwd is eigenlijk door vrijwilligers, 24 jaar lang. De hele entourage die hier zorgen is dus maken door vrijwilligers. Het dorp had ongeveer 1 miljoen aan geld bij elkaar verzamelen. En wij hebben al 24 jaar ook met vrijwilligers deze hal beheerd. En nu staan we op het punt dat er renoveerd worden moet. De gemeente doet nou ik wat, maar aanstaan zullen ik weer vrijwilligers hier deze hal weer opknappen, zodat er weer voor de komende 24 jaar verder kan. En dan zitten we nou aan tafel met Herman Gebben van de Iepenbieren basisschool uit Akkerum. Want in het Nijs, wie de laatste tijd zeer sterk de familie Samadi, Afghanistan en 2 bandjes van Fjouwer en Sais hier, die zitten bij die op squallen. En daar weer allerlei acties, want zij moesten het laan uit, Herman. Ja, dat klopt inderdaad. Zij wie uitprocedeerd en moesten het laan uit. En een groepje ouders had toen zijn van, nou, we willen toch wel heel graag nog wat voor deze mensen doen, omdat wij toch wel grote zorgen maken dat ze waarom met naar Afghanistan. En daar ga je in Akkerum een hele grote sponsorloop organiseren. En met het geld van die sponsorloop wie het mogelijk om deze mensen nog een procedure voor schrijnendheid op starten te leiden. Dat is fantastisch, want wie geweldige stiepen uit het dorp hebben wij, ik begrepen, het wie ik steeds in het Nijs. Want die bandjes, het ben dan Ali Abbas en Ali Hassan, die ben hier binnen in Nederland, hè? Ja, die ben hier in Akkerum geboren en die ben ik helemaal opgegroeid. Dus, en de ouders zijn hier al 11 jaar in Nederland. Dus, En ze binnen nooit in Afghanistan-West? De ben net. Nee, de ben absoluut net. Nee. En nou zei zo, minister Leers, schrijnende gevallen. Zit er nog muziek in? Wat is de status? Nou, op dit moment is die procedure in behandeling. Dus we weten net hoe lang dat wordt ingeeft. Maar we hebben toch wel wat hoop dat er nog wat uitkomt. Maar dat is heel erg afwachten. Dus we hopen dat het toch nog een goed einde komt. En de nieuwe kinderombudsman, heb je hem die ook inschakelen? Nee, die hebben we net inschakelen. Nee, die hebben we net inschakelen. Maar dat is ik verband dat 8 jaar, die langer dan 8 jaar winnen. Ze binnen maar 6 jaar. Dus dat is ik wat lastig in dit geval. Maar fantastisch dat je hem actie ondernomen hebben voor deze familie, voor deze band. Bedankt voor het interview. En dan gaan we nu naar het volgende onderdeel oer. En dat zijn de jongeren van Stee. Welkom bij Stee. Ik ben Marianne en dit is Carlo. Wij zien om jou dat zien laten over hoe wij jeugd ons dagelijks bezighouden. Ontzettend actief, dat hij krijgt zo'n jongen die de peel in klom. En deze jongens, topkoks, bereiden een heerlijke maaltijd. Jelle, wat zijn jullie aan het maken? Wij maken vandaag dagshakes. Dat is een shake voor de hele dag. Dus dat is drinkontbijt. Dat is voor tussen de middag en voor 's avonds. En dat gewoon allemaal in 1 shake. Met alle vitamines en al het fruit en alles wat je nodig hebt. Alles in 1. Dat klinkt ontzettend lekker. En Jeroen, is dat jouw specialiteit? Ja, nou, we gebruiken allerlei ingrediënten zoals sla, komkommer, chips. Jeetje, sorry. Wat gebeurt hier nou? Woehoe! Kom er gezellig bij, jongens. Welkom bij onze Stee Akkerum quiz. We spelen hier voor eeuwige roem, maar de verliezer die maakt straks naar de topkak staan, die krijgt een verrassing. En dan wordt de kandidaat keelskeerd.
Nou, we beginnen direct met de eerste vraag. Hoeveel uur bestaat het jeugdhonk nou precies? Ja, de famkes. Het jeugdhonk bestaat 16 uur. Ah, dat is helemaal goed. Vraag 2. Waarom is het jeugdhonk opgejochten? Ja. Nou, dat weet ik wel. Mijn huid zei daar te soepel jullie te vallen, dus dan moet het maar vet. Sorry, maar dat is niet goed. De tweede vraag. Hoeveel vrijwilligers helpen bij het jeugdhonk? Waar de famkes? Het jeugd had zo'n 20 vrijwilligers. Dat is ik weer helemaal goed. Dan gaan we rauw weer om naar het eten sieren. Heren, dit zit allemachtigste op. Jeetje, wat ziet het er lekker uit. Kun je me er nog wat over vertellen? Nou ja, eigenlijk zoals we net ook zeiden. Alles hoort erin en alles zit erin. Dus dat gaat helemaal goed komen. Dat is helemaal geweldig. En we gaan weer verder naar de quiz. Snel terug met vraag 4. Hoeveel yield moet er inzamelen worden voor een nieuw gebouw? We binnen ons sparren voor een nieuw gebouw. En dat kostte €100.000. Dat is hartstikke goed. De vijfde vraag. Waar hebben we het jeugd oprachten? Ja, mijn huid. Die dacht van, nou, dat is wel leuk voor die jongens. Nee, daar klopt er helemaal niks van. Vraag 6. Binnen direct regels in het jeugdhonk? Ja? Nee, er zijn helemaal geen regels. Alles mooi en alles kan. Sorry, dat is weer fout. Ja maar jongens. En op Nij neemt het weer oer bij onze topchefs. Hoe stiet het ervoor? Nou jongens, hoe gaat het? We zijn bijna klaar. We gooien de laatste dingetjes er nog even in. En dan, nou ja, dan zijn wij klaar. Nou mooi, dan gaan we terug naar de quiz. Vraag 1. Van welk materiaal is het jeugdhonk maken? Het is maken van dwarszaam plastic. Nee, domme barig. Nou, hey, dit slaat weer helemaal nergens op. Vraag 8. Op welke dagen is het jeugdhonk open? Op tonsje, vreed, sneun en snij. Hartstikke goed. De allerlaatste vraag. Kan je me een voorbeeld nemen van activiteiten die hem zal organiseren? Wij doen Stay Street en voor de jongerenband doen wij meidensoos en tienersoos. Oké, hartstikke goed. Nou ja, het lijkt me duidelijk dat de famkes woen hebben. Dus de jongens gaan nou naar je Heren, kom er maar alweer bij. Wij hebben een heerlijke shake voor je. Johan eentje. En deze jongen wordt hier kaal geschoren. Wow. Sven, hoe voel je je? Ja, nu nog behaard, maar zo'n team weet ik het net. Jeffrey, kom er eens even bij. Hoe smaakt dat ontzettend lekkere shake? Het smaakt naar kaaifly. Koeienfly. Johan, kan jij iets meer detailleren? Nou ja, er zitten wat stikjes in en ik heb wel eens beter prul, ik het zou zeggen. En dat wie het voor Stay Akrum. Wij gaan verder naar de tafel. Dank u wel, applaus. Morgen is Stay er weer. Te jaren mijn leppen hier met een prachtige combinatie. Wij gaan aan tafel zitten wij op dit moment met Ankje, met Riemke en met Amarenske. En we praten weer even over de grens. Want we hebben over Oeganda, Akrum voor Oeganda. En dan gaat het over een project in Kiwangala. Hoe kom je in Oeganda, in Kiwangala? Nou, Oeganda, dat is een heel arm land en het lijkt is mooi om daar wat te doen voor die baan. En die mensen die daar wel wat hulpbroeken kennen. Dat klinkt heel positief. Giet dat uit via een stichting? Dat giet vanuit de stichting Livingstone. Dat is een christelijke organisatie en die verzwaart projecten over de hele wereld. Wanneer ga je hem erheen, Riemke, en hoe lang? 4 augustus heb ik een 3 weekend. Dat is mooi lang. Het is een prachtig lawn. Hè. Het lijkt daar bij de grens bij Kenia, bij het Victoria meer, een beetje zuidoost van Afrika. Heb je met acties viert om aan het yield te komen? Ja, we hebben tulpenbollen verkocht en we hebben koek en sopie verkocht. En we hebben vast een actie gehouden. En zelf ik nog individuele acties die zoals oppassen en orenklusjes. Nou, dat klinkt hartstikke goed. Er stiet hier wetter op de tafel. Ik heb er al wat in mijn glas dien van dat wetter. Het smaakt het heel goed. En dat hier trouwens ik op de Reuzendaai. Ja, dat klopt. We hebben zelf etiketten ontworpen. En we verkopen de flesjes voor €1 per stuk. €1 per stuk. Nou, dat kun je hem hier al je wel even keepje, want dat kun je er al je best even. Heb je hem nog geld nodig? Ja, wij hebben een heel soort, maar we moeten nog wel wat. Nou, dan kan ik je wel even helpen, want ik zie hier in het publiek een Arne Zielstra, die is schatrijk. Ik zie een Steven van Sinderen, komt nooit in een café, dus dan hoor je altijd geld door. Een Henk Dam, een schatrijke ondernemer. Ga er maar heen, sinds maar Anker het zijn en Anker weet ik waar ze wijnen. Dames, geweldig bedankt
Heel positief initiatief dat Jim naar Oeganda ging. Dan gaan we nou, draaien we eens om en dan gaan we naar Daan Spijkerman. We bent toch met wandelen, Daan? Ik ben een soort blinde vink aan het maken. Een soort blinde vink, ja, daar hebben we ook scheidsrechters van hè, in de Eredivisie. Spijkerman is een begrip in Akrum, ambachtelijke slagerij. Het is een beetje een familiebedrijf, is het, hè? En daar is onlangs uitgeroepen tot de beste jonge slager van Nederland. Waar gebeurde dat? Dat is gebeurd in Hilversum. Vorig jaar is dat gebeurd. Ben ik 2 dagen geweest voor opnames en toen was ik de beste. Ik vind dat een geweldig resultaat. Nou ken ik die height, maar hoe kist dan de beste worden? Dat snap ik ook niet. Nee, nou dan ben we het er wel aardig hoor is. Als ik bij die in de winkel kom en bij Jim, dan stroffel ik hoe de bekers. Wie had die alle jaar woon? Henk senior, Henk junior, Daan? Met z'n drieën. Mijn broer die heeft er een hoop gewonnen. Je doet best wel eerlijk hè? Ja. Henk junior. En mijn vader een paar. En daarna was ik er. En ik heb het niveau weer een beetje opgehaald. Dat is het niveau waar we het ophalen. Dat is geweldig. Jim heeft er ook een worstenmakerij bij. Dus een winkel hier in het centrum, een worstenmakerij. Heeft de taken ik wat verdeeld binnen de familie? Ja, zeker. Mijn broer die staat in de wasmakerij. Maakt hij deze. Ik heb er ook 2 voor jou meegenomen. Voor jou en je broer. Fantastisch. Fantastisch. En hij maakt ook onder andere de hammen in de wasmakerij. En ik sta in de winkel. En mijn vader die gaat er tussendoor. En wordt het niet tijd dat jullie die oude een beetje eruit schuiven? Nou, rustig aan. Volgende week zaterdag is hij nog in de uitzending. Dat is een mooi moment om te stoppen, dacht ik. Bedankt, Daan Spijkerman. Mensen, dan zijn we aan het eind van de dijkam. We hebben geprobeerd er een gevarieerd programma van te maken. We komen nog maar een aantal dagen. Hartstikke bedankt voor je aandacht en onman.